Het NOS-gebouw is dit. Een helikopter hoort u, die hing erboven. En uiteindelijk is het een leeg pand, want de politie moet het gaan doorzoeken. Iedereen staat buiten op straat. En dit is Jan de Jong aan de telefoon, de directeur van de NOS. Iedereen wordt achter linten gehouden en mag het pand absoluut niet meer in. Voordat het helemaal is schoongemaakt door de politie. De politie aan het water vallen. Aan het water vallen. Wat voor? Wat gaat u doen? De politie aan het water vallen. Aan het water vallen. Wat voor? Wat vallen, hè? Ik laat het vallen. Ik heb het laten vallen. Ik heb het laten vallen. Rustig aan, rustig. Omdraaien, knielen. Oké, even tijd, rust. Op je buik. Arm is vrij. Arm is vrij. Bij elke verdachte beweging wordt onmiddellijk geschoten. Heb je dat begrepen? Ja. Oké, even contact meldkamer, situatie onder controle. Eén verdachte aangehouden. Situatie onder controle, één verdachte aangehouden. Ja, na zijn aanhouding wordt de indringer geboeid afgevoerd door de politie.